Nou, ik ben Helena de Boer. En we zijn nu in atelier de Lachende Maan, dat is mijn werkplek. En ja, wat ik hier doe is eigenlijk heel divers. Want ik ben aan de ene kant een kunstenaar en aan de andere kant ben ik heel erg spiritueel bezig, altijd. En ik heb een soort dingen gecombineerd en andere dingen ja, doe ik los van elkaar, zoals keramiekmaatjes, schilderijenmaatje. En mijn mensenwerkje, lesjaan, intuïtief schilderen doe ik hier. En bij de meeste dingen die ik hier organiseer, wordt wel Fries praten in ieder geval. Omdat ik wel vind dat dat mijn oergroen is eigenlijk. En dat komt uit je ziel wel en dat komt het dichtbij wat je zissen wil. Dus dan is het makkelijkst eigenlijk om dat in het Fries uit te drukken. Het is natuurlijk wel dreig omdat net iedereen het woord verstaat. Maar de mensen zijn toch wel heel vaak welwillend om het echt te verstaan en om ja, toch het maar te dwaan. Dus dan haartje is goed, dan vind ik het na eens keer om hun beste van te dwaan. Dat ik wel merken dat het ja, toch eigenlijk, ja, je hebt bij Friesland. Dus ja, zo vol mogelijk. Het is verbindend, hè? We zitten hier in Friesland, het ligt toch zo is. Het is het eerste wat je doet. En dan pas komt er vaak de vraag van nou, is het wel verstaan of komt er wat uit? Maar ik begin wel altijd in het Fries.